Nou, we zijn hier bij de Rootselaar Groep. Dat is een groep bedrijven die zich bezighoudt met allerlei maakindustrie in de olie- en gasindustrie. HDTech is daar een onderdeel van. Wij maken specifiek apparaten voor de petrochemische olie- en gasindustrie op het gebied van gasscheiding en gasreiniging. Met name stikstofproductie en luchtdrogers. Als je met olie en gas te maken hebt, dan kom je bij de bedrijven als de Shells, de BP's, Saudi Aramco doen we veel in. En die hebben hele pakketten aan eisen waar je aan moet voldoen als toeleverancier. En daarbij ook de toeleveranciers van jouw equipment. En dat gaat heel ver. De bouten en moeren, de staalconstructies, de leidingssystemen zijn allemaal gecertificeerd. We hebben heel veel te maken met inspecties door derde partijen. In principe komt er altijd een engineeringbureau die ertussen zit, die eerst het ontwerp gaat beproeven en bekijken. De klant zegt meestal van nou, we moeten stikstof hebben van zoveel en die zuiverheid. En dat is het eisenpakket waar het aan moet voldoen. Wij zijn een relatief kleine club, dus wij kunnen snel reageren op vragen. En de reactietijd is vrij kort en dat is vaak bij anderen wat lastiger. En daarnaast hebben we binnen de groep natuurlijk alle faciliteiten in huis. Wij doen niet alleen het design en engineering, maar we zijn ook bezig met het staalconstructiewerk, de piping, de drukvaten kunnen we in huis bouwen. Daar hebben we alle certificaten en papieren die je nodig hebt voor drukvatenfabricage hebben wij in huis. Eén aanspreekpunt voor het hele skid, voor alle of de meeste subcomponenten die je nodig hebt om een heel systeem in elkaar te sleutelen. De eisen die wij opgelegd krijgen van onze klant, die moeten wij doorsluizen naar onze toeleveranciers. Dus die krijgen hetzelfde eisenpakket, weliswaar toegespitst op hun product, ook waar ze aan moeten voldoen. En daarnaast hebben we natuurlijk een strakke ingangscontrole waarbij alle producten die binnenkomen ook nog eens een keer bekeken worden, eventueel additioneel getest. Niet alleen de kwaliteit van het product, maar ook de betrouwbaarheid van leveren. Via allerlei zuiverings- en filterstappen maken we uiteindelijk via een membraanproces stikstof van 98% zuiverheid. Dat is het leuke van skidbouw. We hebben met zoveel componenten te maken. Niet alleen piping, vaten en staalwerk, maar ook instrumentatie, besturingssystemen, kabelgoot, kabeldragers, dat soort dingen. En ja, alle componenten moeten uiteindelijk op een goed moment samenvallen en voldoen aan de eisen om het hele skid in elkaar te kunnen zetten en te laten voldoen aan de eisen van de klant. Wij kopen natuurlijk heel veel spullen in. Er zitten compressoren in, er zit instrumentatie in, besturingssystemen, kabelgoten. Dus wij moeten bijvoorbeeld 316 materiaal gebruiken, wat niet echt standaard is in de kabelgootmarkt. Daarnaast hebben we geperforeerde deksels nodig, wat ook heel specifiek is voor een type klant. Nou, Gouda Holland is een van de bedrijven die dat kan leveren. Nou, in onze ervaring is het ook een bedrijf wat snel en flexibel zich opstelt naar de klanten toe. Dus als we eens een keer wat tekort komen, dan is het een belletje en dan een week later heb je de spullen in huis. En ja, zoals je zult begrijpen, kabelgoten komen altijd aan het eind van de rit. Dus je hebt altijd weinig tijd om daarop in te spelen. Dus snelle en flexibele levering is heel belangrijk voor ons. Dank u wel voor deze rondleiding. Graag gedaan.